Nevens de wet hoegen wettentaxis op het waad haar een oedij net onder maximum snelheid te houden. In het Tjuster maar is er net harder varen als 20 km per uur, maar daar gaan de boten heel vaak ohinnen. Van september tot december verliezen hier had Omroep Friesland sjoen naar de snelheidsoverschrijdingen van 9 wettentaxis die naar de Frieske eilanden varen. Van 2 daarvan weer geen data beschikbaar. De oren gaan in elk geval 155 keer te hut veen. Dat blijkt uit de gegevens van Marine Traffic, die het Omroep Friesland analyseerde had. Wettentaxibedrijven sissen dat ze te hut veen hebben om bijgelijks patiënten naar de verste wal te brengen. Of om skippen te helpen op de Waadzee. Rijkswaterstaat moet tafelsjoch houden op deze situaties, maar houdt je van geen cijfers bij. Het is daarom dreig om te bevestigen of alle 155 keer legitiem binnen. Peter van Zuilenkom is oud-verkeersleider van de Brandaris en zegt geregeld dat wettentaxis hudden veren in de nacht. Het werd min of meer gedoogd eigenlijk, terwijl dat niet mocht. Maar jij kan er wel iets van zeggen, maar jij kan er verder niks mee doen. Dan moet je iemand hebben die daar bevoegd voor is. Dan moet je al een BOA hebben. De handhaving leidt in handen van politie en Rijkswaterstaat. Maar om te skipper op de dier betrapen worden mat, worden mis dan haast net verslijn, jouwt Rijkswaterstaat ta. Wettensportvereniging Watvaders pleit het voor een hutvaarverbod in de nacht, omdat het te bot effect had op de kwetsbare natuur. Voor de vogels is dat heel vervelend en die vliegen op. En als vogels opvliegen, eten ze dan minder. En ze hebben door het getijdenwerking maar bepaalde periodes dat ze kunnen eten per dag. Dus als je ze daar verstoort, dan krijgen ze hun maag niet vol. Vandaar dat we ook eigenlijk zeggen in zijn algemeenheid, wij zijn tegen snelvaren tenzij. En dat tenzij is dan voor de hulpdiensten, maar dat je het sterk gaat inperken en goed reguleren. Van Zuilenkom vindt de wet op hem zelfs wel goed om het hutvaren terug recreatieveert zin horen kin. Maar hij zet hutvaren terug wettentaxis net als een probleem. Als jij ook gewoon professioneel uitgerust bent, dan is het ook helemaal niet gevaarlijker als de snelboot Tiger. Die mag dan wel snel varen en zo'n watertaxi die mag dan niet snel varen. Maar dat komt omdat het zo in de wet staat. Alle partijen binnen te roer eens. De wet mat scherper. Minister Harbers praat met Rijkswaterstaat, de veiligheidsregio en de wettentaxibedrijven om te bepalen wanneer een wettentaxi wil hudden varen mij. Maar een oplossing liep het nog 4 vod.